Het is weer tijd voor Simmer in Friesland. En Joert ben we in Münchesiel in de gemeente Noord-Friesland. Precies op de grens tussen Friesland en Greensland. Dit is Greensland en dit is Friesland. Dus nu voel ik me een beetje onwennig. En nu ben ik weer thuis. Friesland, daar lebest in mijn head. Ha, wat is Friesland toch mooi. Jobin. Enno Kuppers. Enno en Jobin. Martinez Agema. En we praten hier Fries? We praten hier de Münchesielters, oftewel een dialect. Oh, dat is geen Fries? Nee, dat is geen Fries. Maar je versteert mij wel? Ik versta u goed. Oké, Ja. dat is mooi. Waar staan we hier? We staan hier op de oude sluis, de oude keersluis van Munnekerzijl. Munnekerzijl lag vroeger sinds 1476 aan de zee. En dit is de oude zeewering nog en dit is de oude sluis in Munnekerzijl. Want dit is het eilandje, toch? Ja, dit is het eilandje van Münchesiel. Daar wonen, ik denk, van 100 mensen of zo. Maar die werden nog niet meer. Nee, niks meer. Nee, Hoe kan dat? ja. Dat is voor de dorpsvernieuwing, dacht ik. Dat hier alles weggaan is. Ja. Want hoeveel huizen staan je dan op het eilandje? Hier? Nou, ik denk van wel 40, 50 huizen. Ja. Met allemaal gezinnen. En jou had direct wennen. Ja, 10 jaar. Goed 10 jaar. Hier wonen 2/3 van het dorp ongeveer. Maar de behuizingen die waren kleiner, maar de gezinnen die waren veel groter dan nu. De mensen hadden veel meer kinderen. Dus de aantallen waren toen ook groter. Ja. Maar dat is allemaal weg. Dat is gesaneerd door de gemeente. Er woont een arbeidersbevolking. De beurs die was klein, de huizen die moesten gerenoveerd worden. En de gemeente zei we gaan het saneren en het dorp heeft zich verplaatst die kant uit. Maar dat wie net gewoon het allermooiste plakje van het dorp. Ja. Vind je eigenlijk naar deze kant dat er net Ja. meer is? Doodzonde. Jammer dat we niet meer de haak in het zand zetten hebben, maar het is gewoon ons overkomen. Dit is kinderairsoft en je schiet op elkaar met kinderairsoft guns, die schieten minder hard. Ligt eraf wie je schiet met welk wapen en vanaf hoe ver. Als je goed geraakt wordt, dan voel je het zeker. Airsoft is eigenlijk een militaire simulatie, zo moet je het zien. Ik noem het een overtreffende trap van paintball. Je kan het ook voor de lol doen, maar het is iets serieuzer. Dus hier zo zie je mensen echt lopen met portofoons om met elkaar te communiceren. Je hebt verschillende missies waarbij je eigenlijk over een hele dag aan het spelen bent. Dit zijn dus 6 mm biologisch afbreekbare balletjes. Dus het gaat mooi in de natuur op. Nou, daar wordt er mee geschoten in het veld. En dan kan je verschillende pistolen hebben of geweren hebben. Gevaarlijk is het niet. Er is altijd veiligheidsmaatregelen wat genomen moet worden. Zoals je ziet dragen we allemaal een bril op. Dat betekent meteen als je het speelveld op gaat, moeten je ogen beschermd zijn. Maar voor de rest kan het geen kwaad. Het is puur adrenaline, want je wordt constant opgejaagd. Dus op een gegeven moment ben je zo alert. Alle zintuigen zijn op de maximale capaciteit aan het werken. En aan het eind ben je gewoon op. En dat is gewoon een leuke manier om een dag te besteden. Heren, ik kan me indenken, dit is de trots van het dorp. Ja, helemaal. Het was vroeger in bezit van de familie Sikkens. Die wonen hier daar op deze boerderij. En sinds de jaren 1990 is het overgegaan in een stichting, een molenstichting. Omdat er geen droog brood meer in de verdiening was. Maar hij is weer gerestaureerd. Er kan gemaald worden. Dus het is ook een leerlingen. Hier worden leerlingmolenaars opgeleid. Oké, zullen we een bintje? Ja, is goed. Het is een mondelinge naam trouwens, jongens. Ja, rust, roest. Rust. Het is wel een krappe bedoeling hier, hè? Ja, ja. Nou ja, en dit? Wat is dit nou? Ho. Straks komt er meel in beneden, hoor. Ja. Niet de stier van trekken.
Nou, laat ik het gauw weer los. Laat ik het gauw weer los. Ik moet kijken, Frank, je weet het voor hier. Maar goed. Ja, we rennen hier nou op het eilandje, Martinus. Maar hier staan dus vroeger al je huizen. Hier stond vroeger, ja. Maar wie het dan ook net een risico dat die huizen onder water kwamen te staan? Ja, daar stond men vroeger niet bij stil. Dit was een gebied, dit was geschikt voor huizen, want daar hebben ze de huizen niet in. Maar er werd geen rekening gehouden met vloed. Nee, je had ook, je hebt dan springtij heb je dan ook, maar dan krijg je veel meer water hier. Maar dan kwamen die huizen die weer in het onder water water staan, ja. En dan? En dan werd wacht tot het zakte en dan werd er weer schoongemaakt en het leem ging gewoon weer verder. Dat was toen zo. Maar je hebt hier altijd maar een soort willen, maar een soort plezier wennen? Allermooiste plekje wat er was. Verder was er niks in het hele dorp ook niet. Het was altijd hier, op een wal. Ja. En hierachter is dus water, daar heb je vaak in zwom. Ja, heel vaak. Maar het is nou volle skin als vroeger, hè? Ja, vroeger kwam er uitwerpen er ook wel eens in. En als je dan toevallig dook en je kwam naar boven, had je misschien wel een bruine meneer achterdoor. Maar daar gaat me niks om, want we hebben alles overleefd. Ja, en onder kleur? Er kost dan een kleur zijn van wie het was. Muntjesiel, een dorpje van 400 inwoners. En 2 kerken. De gereformeerde, die is daar ergens. En dit is de hervormde kerk. Maar ja, zoals het wel, die wordt nou verbouwd. Want die is kocht door Frank. Volk! We gaan naar boven. Hij is druk wanden. Hey Frank! Hoi. Hey jongen! Er is een kerk gekocht. Klopt helemaal, ja. Ja. Wat was nou maar een kerk? Ja, dat is een goede vraag. Wat doe je ermee? Wat kun je ermee? Kijk, het is een prachtig mooi gebouw. En dat houdt dan op te bestaan als kerk. En wij vonden het wel mooi om er wel weer een maatschappelijke functie weer terug te geven. En daarvoor is het idee gekomen om hem te verbouwen tot bistro, eetcafé en een aantal gastenverblijven. Frank, vertel eens, wat komt weer? De bedoeling is, daar komen de toiletten op die kant, er komt een halletje en dan kom je hier de ruimte binnenlopen. Dan moet daar een bar komen. Daar willen we openstaande deuren creëren. Dat je daar... Maar we staan nu in de bistro. In de bistro, ja, klopt. Dit is de bistro? Ja. En dan willen we daar de openstaande deuren creëren. Dat je daar nog een terrasgedeelte hebt op die kant. En dan komt hier een wand en dan wordt dat een gastenverblijf. Daar komt de keuken en dan boven nog 2 gastenverblijven. Dit wie natuurlijk altijd een kerk. Ja. En we zijn maar in een heel lied dorpje, een liedse mieschip. Ja. Lijkt nou ook een beetje gevoelig. Ja, tuurlijk. Dat is, er zijn altijd mensen die zijn er niet tevreden mee of niet gelukkig mee. Maar dat heeft ook tijd nodig en dat komt ook vanzelf wel weer goed. Alleen het is, dat ligt wel een beetje wichtig, zeg maar. Dat is wel een dingetje, zeg maar. En Frank, wanneer moet dit dan al je kleer wezen? De bedoeling is volgend jaar april, mei dat we dan open gaan en los Het is altijd wat tricky hè, om daar een exacte datum op te plakken. Ja, klopt. Dat kan tegen je gebruikt worden. Maar je moet op een gegeven moment een datum prikken om ergens naartoe te werken. En dat is een beetje de streefdatum voor nu. Oké. Ja. Maar april mooi, dan kom ik hier en dan kan ik een biertje drinken hier bij jou op het terras. Zeer zeker. Ja, wees welkom dan. Oké, nou gauw aan de slag dan. Ja, is goed. Hey, Tot tot ziens, hè. Hoi, hoi. Hoi, hoi. En ons Saphirus avonturen hier in Noord-Friesland in Muntjesiel. Morgen trouwens, dan ben we in Blauwhoes. Het altijd katholieke Blauwhoes. Maar Muntjesiel is simmer in Friesland.